In hoeverre zijn mensen nog bereid om zich aan de coronaregels te houden? We zijn inmiddels een paar maanden verder sinds de eerste coronabesmetting in Nederland werd geconstateerd. Tijdens de lockdown hebben we met behoorlijk strenge maatregelen geleefd. Maar inmiddels neemt het besmettingsrisico af en worden de regels beetje bij beetje versoepeld. Alleen nemen mensen de maatregelen die er nog wel zijn ook nog wel serieus? Het RIVM deed daar onderzoek naar en ziet dat we ons minder goed aan de regels houden dan 2 maanden geleden. Vooral de 1,5 meter afstandsregel wordt minder vaak nageleefd. Halverwege april hield 86% van de Nederlanders zich daaraan. Nu is dat nog 78%. Nog steeds een meerderheid, maar wel minder dus. Het draagvlak voor de regel is afgenomen volgens het RIVM. Maar daarnaast komt dit ook doordat het steeds moeilijker wordt om goed afstand te houden. Het is drukker op straat, in het openbaar vervoer en in de supermarkten. Want we gaan allemaal meer naar buiten, we spreken vaker af met familie en vrienden. En mensen met verkoudheidsklachten geven vaker aan dat ze niet binnen blijven of van plan zijn zich te laten testen. De angst voor het coronavirus is afgenomen vergeleken met half april. Fijn natuurlijk, maar het kan er ook voor zorgen dat we ons iets minder goed aan de voorschriften houden. Terwijl het juist extra belangrijk is om ons aan alle regels te houden nu we weer meer naar buiten gaan. Was dus veel je handen en houd 1,5 meter afstand. Als mensen of hun huisgenoten overigens positief getest zijn, dan is de bereidheid om 2 weken in thuisisolatie te gaan nog onverminderd groot. Bijna iedereen is daartoe bereid.